En waar is de haatrol fotline voor Afonso Alves? Dit keer net omdat hij met de voeten trefzeker is, maar omdat hij voor het eerst in de Nederlandse competitie met een rode kaart van het veld oorstuurd wordt. Al is er in eerste instantie geen iemand die het correct zien heeft wat de Braziliaan nou eens dien heeft. Ik heb het niet gezien. Ik ook niet. Nou ja, dan kunnen we er ook niks over zeggen. Ik heb niet gezien wat er gebeurde, maar hij zei zelf dat hij hem in ieder geval niet op zijn hoofd raakte. Dus. Wat is het toch bad met Remco van der Schaaf? Er is kwart oelis tussen skiesrochter Blom en zijn assistent. En dan maakt Alves de roo. En dat is ter jochte. Want de Braziliaan beziekt het eerst met de jochter Jermtakker die Vitesse onvierde te rotchen. Die is nog mis. En dan beziekt hij het nog eens met links. En die is wel raak. Ek Verbeek had net zien wat ik kreeg badden. En vreeg het krek naar het reissignaal Blom om opheldering. Hij zei, mijn assistent skiesritter heeft dat Alves een slaande beweging maken naar Van der Schaaf. En ik heb Alves vregen en hij zei van, nou, ik kreeg een schop van achteren en die man heeft van jou doet. Dat wie zijn verklaring. En zo viel het verhaal van de rode kaart. Laten we waarom gaan naar het begin van de wedstrijd, doet Alves nog gewoon in het veld stieren. De eerste kans is er van Heerenveen, van Gerald Sibon. Maar hij zit de bal oer. Sibon speelde trouwens in het Gelderdoom een sterke wedstrijd. Aansen meer derde uur. Nou eerst naar Geert Arend Roda. Want een behoorlijke domper is het uitvallen van de Frieske middenvelder in de 12e minuut. Hij had zijn rechter knibbel bij deze actie verdraaid. Hier gebeurt dat. En moet nou minimaal 2 weken rest horen. Roda mist nou het kwalificatieduel van Jong Oranjetje in Macedonië. Maar in zijn idee is de oorzien breed, want nu krijgt Thomas Prager weer eens een kans om Chantelit. Ja, op dit moment zit ik op de bank en moet mijn kans afwachten. Vandaag kwam hij na 10 minuten of 12 minuten. Vervelend voor Geert Arend, goed voor mij. Vind je het moeilijk, deze rol die je nu hebt? Ja, zeker. Ik bedoel, vorig seizoen toch wel vaak in de basis gestaan. En dan voorbereiding had ik ook wel een goed gevoel. Dus het was onverwacht. Maar je zit misschien nog wel stiekem te denken aan een overgang in de winterstop of zover kijk je nog niet vooruit? Ja, ik bedoel, als je niet speelt dan ben je ontevreden, zo gaat dat. Ja, zo gaat het. En als je ontevreden bent dan kijk je zeker ook wat er nog meer is. En, ik hoop natuurlijk dat ik hier nog terugkom in de basis. Klaar, dat is mijn doel. En als ik dat niet red of niet haal, dan moet ik verder kijken dan Heerenveen. Jelwoy, de eerste helft, krijgt de toesploeg 2 grote kansen. Eerst is het de Israëlische linkerverdediger Megrelishvili die het vrijvaart van de bussen opdoeken kan. En in diezelfde minuut koopt hij de bal in, maar kan op een nij de Belgische doelman redding brengen. En zo bloot de eerste helft de 0-0 op het scorebord stingen en met Heerenveen in de tweede helft dus verder met Simon. Maar ook zonder Afonso Alves kan Heerenveen wedstrijden winnen, zou toch blikken in het Gelderdoom. In de 50ste minuut passeert Michael Bradley doelman Veldhuizen. En de Amerikaanse international zet Heerenveen op een 1-0 vastsprong. I ran through and Michel played the ball. Gerald let it go between his legs and then I took a touch through and then scored. So I take the luck today, I don't care. That's 5 on a row. Yeah, that's the most important thing. We came here and we knew it was going to be a difficult game. Vitesse out is always a difficult game for us. I think the attitude and the mentality in the second half for everybody to stick together and fight was very good. So that's a great feeling right now. Yeah, and you're scoring more and more goals. Yeah, it's also not bad. Vitesse had vanzelfs wel een oerwicht, maar echt gevaarlijk wordt de ploeg van trainer Aten Mos net. Verder als dit schot van oud-Heerenveen-speler Santi Kolk komen de Arnhemmers net. En Heerenveen had in de lange Gerald Sibon een ideaal onspeelpunt. En de mooiste actie in de tweede helft is deze van Gerald Sibon. 2 keer speelt hij een Vitesse-verdediger de bal tussen de voeten terug. Dit is 1. En even later is dit nummer 2. Maar na deze actie is Gerald Sibon vooral het mikpunt van de Vitesse-verdedigers. Nee, maar ik ben ook echt iedere keer geschopt en mijn knie, echt 2-3 keer op mijn knie. En, ja, op een gegeven moment denkt hij ook van het is allemaal maar toneel. En Dit is de actie waar Sibon op doelt. Een schop van achter van Sansoni. Maar skiesdochter Blom jouwt geen vrije trap. Zelfs geen blessurebehandeling. Nevens Verbeek onacceptabel.
Nou, ik vind een scheidsrechter is scheidsrechter en geen dokter. Nou, dat moet de dokters overletten. En een speler met zoveel ervaring, en hij kent Sibon ook wel een beetje, dat is net een aansteller. Als die dan bloed lezen, dan moet er ook verzorging komen. Dan moet er net voor dokter spelen gaan. Gelukkig ben ik nog heel flexibel. Wat is jouw geluk dan weer? Nou, het ging net, nee, maar ik heb echt wel pijn eraan, dus we moeten even kijken. Ja, nou gelukkig heb je nou 2 weken vakantie. Ja, even uitrusten. Kan je een beetje bijkomen? Ja, nou, dat ga ik ook zeker doen. En misschien dat Sibon even op teletext kan, want Heerenveen kan na 4 overwinningen op Riegen 2 weken lang genieten van het 4e plak op de ranglijst.